Wow. En? Lekker gescheten, schat? Ja, kan baasje het weer opruimen, hè? Deze ochtend werd ik op mijn vrije dag wakker en ik dacht, wat ga ik vandaag doen? Het weer is buiten herfstachtig aan het worden, ik hou ervan, heerlijk, gezellig. En ik dacht, ik wil eigenlijk wat nieuwe accessoires in mijn woning. Als je in dit huis Action roept, dan stort dit hele huis in elkaar. Dit huis is gewoon gebouwd met Action spullen. Ik heb zoveel accessoires van de Action, ik hou ervan. Ik belde vanochtend mijn moeder en ik zei tegen haar van, luister mam, ik wil wat nieuwe accessoires in mijn huis, maar ik wil er niet te veel voor betalen en ik wil een keer niet naar de Action. Toen kwam mijn moeder op het goede idee om naar de kringloopwinkel te gaan. Ik ben er nog nooit geweest, ik heb er ook nog nooit aan gedacht om daar naartoe te gaan. Eigenlijk wel een slim idee. Dus zodoende gaan wij naar de kringloopwinkel met een maximaal budget van 20 euro. Maar eerst nog een kop koffie. Ik daag jullie uit om vandaag voor 20 euro nieuwe accessoires voor mijn huis te vinden. Voor jouw huis of voor mijn huis? Ja, mag je ook voor jezelf zijn, maar... En jij betaalt die 20 euro. Ja! Jij zocht nog een nieuwe bank? Ik vind ja, maar niet. Oh, een wijnrekje! Wijnen. Nou, ik zie nog niet echt iets dat ik denk van... dit past bij mijn interieur. We gaan door, we gaan op zoek toch. 1 euro. Oh, dat is leuk. Oh, dat is nep. Ja, hoef je ook geen water te geven. Nee, dat is waar. Ik heb het ook niet kapot gaan, dat is kunst. Niet laten staan, Nee, toch? inderdaad. Wat is dit dan? Een mini barbecue. Wow. 1,50 euro. Ja, nou, meenemen. Waar ga ik dit neerzetten? Voor het raam. Maar ja, ik ga niet iets kopen om iets te kopen. Nou, kom, door. Ja, door. Van de Action, die heb ik ooit gekocht zelf. Ja. Schattig, die heb ik al. Oh, een cactus. Och, ja. Kijk, weet je wat het is? Wel. Ja, schitterend. Wie op een gegeven moment door aan welke? Nee, die hoef ik. Vind je wat? Niets voor ome Peter, hè? Jammer. Ik heb al mijn tegeltje gevonden. Peter, een kleine die stijgert en een grote die Echt waar? Ja, die gaat ook mee. Kom gerust dichterbij, je is korter dan je denkt. Ik ben tweelingen. Tweelingen zijn vol goede ideeën, ze zijn opgewekt, aantrekkelijk, opwindend en met iedereen goede maatjes. Nou, is dat nou het juiste tegeltje? Het gaat over mij. 5 euro. Die poppen gaan we niet meenemen. En als je nou een beetje koningsgezind bent, Bea. helemaal niks mis mee. Ik vond het wel mooi, jullie waren 16,75 kwijt en ik 3,75. Dus we zijn wel... €1,80. Dus we zijn toch aan de challenge voldaan. Daar zitten we weer hoor. Het was een ervaring. Het was een zoektocht. Het was een uitdaging. Maar ik mag jullie nu mijn pareltjes tonen. Zoals deze vaas. Zwarte hoogglans-vaas voor maar €1,50. Ik heb er geen bloemen voor erin, maar dat is dus een hint. Stuur fanmail. Nou, voor €1,50 kun je deze toch niet laten staan. Ik zie wel dat die vingervlek gevoelig is. Nou ja, ik weet zeker dat het bij de Action een euro of 4, 5 kost als het niet meer is. Want die zijn ook met de prijzen omhoog gegaan. Dat is dus pareltje nummer 1. Daar hebben we hier 2 andere pareltjes, bijpassende potten. Ook 50 cent een stuk. Ook nog geen bloemen voor. Maar dat komt eraan. Want ik moet mijn huis toch een beetje opfleuren. En als laatste, wat denken jullie dat het is? Jullie kunnen dat bijna raden. Bijpassende kleine zwarte potje. Past ook mooi bij het zwarte vaasje. Super. Heel leuk. Ben ik blij mee. En ik heb nog op zolder een of andere kitschplant gevonden die erin kan. Nee, dit kan echt. Dit kan ik zo echt niet neerzetten. Die gaan we terug de opbergruimte in. Nou, ik was €3,75 kwijt en iets anders vond ik ook echt niet. Het was echt een hele uitdaging en een zoektocht om iets te vinden. Ik vind deze leuk, modern, past bij mijn stijl, past bij mijn huis. Het is netjes. Sowieso, die spullen die daar waren, waren netjes. Maar of oud, of uit 1994 en ik heb gewoon geen droogkap nodig, weet je. Maar ik denk wel dat als je iets specifieks
zoekt, dat je het daar echt wel kunt vinden. Het was een grote winkel. Maar ik ben bij de potjes gebleven. En deze waren echt een koopje. Ik ben daar heel erg blij mee. Ik denk dat je daar iets tegen het lijf moet lopen. Ik denk dat je er vaker heen moet gaan en dat je dan echt wel dingetjes kunt vinden die bij jou passen of die je nodig hebt of die je zoekt. Maar ik kwam niet tot de 20 euro nu. Alhoewel het daar wel zou lukken, want sommige dingen zijn ook nog echt prijzig. Maar je kunt wel over de prijs onderhandelen daar. Wat ik er wel zag hangen zijn heel veel kleren. Nette kleding. Dus het is een uitdaging voor de volgende keer om samen met Suus voor een bepaald budget daar kleren te gaan kopen voor elkaar. Dat gaan we binnenkort doen. Ik hoop dat jullie dit een beetje een leuke video vonden. Ik hoop dat ik jullie inspiratie heb gegeven. En dat ik jullie jaloers heb gemaakt met mijn vaasjes voor 3,75 euro. Doei, tot de volgende keer weer. Trouwens, dit pareltje mag niet ontbreken op mijn wc. Die heb ik ook nog gekocht.